Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. No hoor not loop, tambri binu srevi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, Ze hoorde Atumpandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Ga. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Ja, brada, sajau de Baga Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk, Theo de nou president is altijd special. En je ziet het, hè? Je ziet wie voor ons zit. De heer King himself. En de heer King, jongen, aman is chatori dan. Dus wij van Cultuur TV, we zijn graag weer bij de heer King. En vandaag, ja, met meneer King himself thuis. Hier op de bank. Hi, meneer King Faigo. Hey, goedemiddag. Goedemiddag, brada. En mijn bar odi, tak alas ma odi.
Stranama wispo de en specifiek instrument me bar wan odibara. En me bar alles ma odiara, me bar kafre, me biging ba, me bar kafre, me bar bayawa, me bar jojo, me bar snacey, me bar inheemse. Sabi toch, alles ma me bar odi. En me na trobi van we denki over sanetaki. Maar me bar odi en me taki uit lobby. Kisranang. Lobby vanuit heer Ati, zo je channel waka. Goed, ay meneer King. Abigip sa de de lora. Abigip sa ya, en losanip sa maar if you give me promise if me kan begin nga wasan wan na sandis chami kastrati, me contact na ono. Go barada masra day bouterse. Over onrecht. Ik heb het ook na dat kan ik na cultuur TV in gesprek. Over onrecht zijn mij door manati. Sabi toch? Maar de lano bouterse. En samen taki. Look hoe men kies toen ze voor scoren. Maar ik volg was aan verleden, want man de kadi Stuttgart. Sabi toch? Ik ben maar een professor schreef in elk ori. En samen jaren man taki. Sabi toch? De gromis kin brada. Amataki tak zogenaamd de man NDP mek moeite voor aan de macht voor verleen meneer Bouterse gratie. Dat vier is aan mij tak jong. Tak de man NDP is in neurokobong. Dan vraag me eigen af en ik denk dat ik asanisi me op dat bon voor jongeren naar Israël. Vooral de wanneer kies scoren van manisi. Vooral de Hindustani brada na sadik zogenaamd kies scoren van manisi. Dat zogenaamd want manisi vindt dat ik blakas mapching ano kan leren want blakas mapching e doen bon dena ting dena geduld. Want na san man is takera. En mi volgen en no me volgen. Dan man se tak jong. Meneer Bouterse is een veroordeelde. Sabi toch? De man veroordeelde man, dus als het ware, de man liba man nou zei, no want man op tak over man. Meneer Stuttgart met tak aan you know. Dat je wanneer kan pikken me. Ik stap zo man aan mine. Mina wa bigi man. Mina kies zo many score like you. Maar rotzooi zei halen drapen. Alle den zogenaamde de leerlingen zie. Ik hoop dat de leerlingen zie. En volk zijn het tak toe. Want if de leerlingen artiesten you etaki. En de brief is you etaki. Dan mina maar stel me voor dat ik man aan you nou zo men verstand. Zo many score. En dan zei ze in Holland. Vat deze redelano de Bouterse doel veroordeeld. In de stap dat hij. No, de 2024. Loevens heeft zijn Israël. En plaats je tak over CAP naar een rotzooi. Ze naar maar halen drapen naar een heel rechterlijke macht. Dat hij niet dat je lekker kan. Je kan leggen over Bouterse, die Bouterse dat hij. Gelukkig jongen brada. Met tak alle die tak mi breed tak mi ma beseng me Holland en is bij Holland. Mina big man hoor maar met hij eigenlijk ben ik Stuttgart. Ik is leren, maar leren zie, leksana man tak leren ne pour dong. Mina kan tak die dong toe, want in de dong, want je begi les na tap fa academie fusrana ne. Adek, na tap adek e begi score. Dus ik kon niet, mof tak den dong staan die zie. Tak deze Nederland opbouwde ze veroordeeld. Dit tak ik dat vanaf het begin. Nee, Nederland de man veroordelen maar en Luc van de man veroordelen maar de moordenaars jassen in Rotterdam in Nederland veroordelen maar. Dan net de mannen in Suriname, de zogenaamde rechters in Suriname veroordelen maar toe. Dan zo'n bewijs jassen toe de taka mannen veroordelen. No als mannen veroordelen maar, Garowan kan veroordelen man. En dan maak ik het raken van bigi man dat ik aan mijn tak en ben de leider. Alles aan het tramado buiten en om. Dat betekent onder een, dus één teka verantwoord. Maar dat is nog wat ik taka doen. Abu brada, ik teki grand tangi taki gema. Afis presidie met tak even. Ay meneer King. Ik vergeet het je zo. Vergeet ja man, meneer Stuttgart leren maar dan maakt tak de nonsens die stok. Ja, kijk logo allemaal abe mening allemaal tak sane firif taki. Weet je? Jullie van je abe mening, als allemaal abe mening. Dus allemaal tak is eigen denken. Ja, maar je moet eerlijk zijn toch? Ja, maar dat naar mijn denken, zo voelt hij. Je moet eerlijk zijn, brother. Je bent de eens naar mijn mening. Sama vind ik, oké. Maar dan weet je hoe ik moet varen samen met Avikis. Je begrijpt, joh, DNA.
Mina sabi, if je volgt Samsa. Hij me volgen. Jongen. En mijn mening daarover toe. Natuurlijk. Je mag taki. Ik zeg je mijn mening. Je mening. Samsa. Wat heb je gezien? Zei je Samsa? Ik heb Samsa. Ja. En dit is naar rechtstreeks tegen de NDP-organisatie. En mevrouw Simons, met nieuwe takjes maar jaren, die zie en de jaren kon je met die jaren. Want ik ben juist in Rotterdam, man, met een man bedrappen. De mafia van NDP, die is door naar DNA rappen. De mannen voor de gekke horen. Ik look naar mevrouw Simons. Ze zijn allemaal, de hoor je voor de gek. Allemaal doen rappen van EG profijt. Want mijn man stel me voor dat 4,5 jaar lang de man doen rappen. Dan doen we op het jong porigeri. Op het jong porigeri staan. 4 jaar in een avond, we gaan doen lachen, we gaan dringen naar rostig dat die. Dan doen we op het jong porigeri vertangen de man. Vrouw Simons moet tegen je eerlijk jaar, ik ben een buitenstaander. 20 minuten kan leren je of tegen je zij moest doen. Maar dan gaan de man is in de kanga feti. No, in de kanga feti dan gaan de massa's doen rappen. Ik kan poerding. Vooral de mannen, kan de vrouw ik kan leven, maar de mannen, allemaal kan show de meter erop. Snap je toch? Want dit is geen oppositievoerder. Snap je toch? Nou, we jumpen bari tak jaren, meneer spreekt dit en spreekt dat. Je vergeet dat naar een manisi, naar een manisi. Bij Karon Sisa, Afonso, kesi. Voor jou lang die man kan doen, je doet je pirti van de man toch? Je laf naar de man toch? Dat nou een takje moet de man ati, maar ik zou de man duidelijk laten kunnen brada. Je straat aan administratie, we staan in het parlement. Je doet je roko met doe je roko. En buiten die, dus mijn stel me voor dat, mevrouw Simons, mijn sap na zo'n strategie, de man doen drapen. Want ik denk dat je een coalitie moet een strategie toch voor doen, zo taki, auto taki, zo no taki. Snap je toch? Maar Yoshi is dat de man Samsanga Bouva. Yoshi is dat een simisje Samsanga Bouva. Samsanga Yoshi. Bouva reageert op een stand voor jogging. Toch? En Bouva reageert buiten een microfoon om. Dan neem je kwalijk aan. Tenminste, ik me volg. En volgens de regels in het parlement drapen. Snap je toch? Je hebt dat in microfoon die aan. Je takken door een microfoon. De voorzitter roept je tot orde. Want je takken door een microfoon. Alles maar jaren. Snap je toch? Maar dan staat dat buiten een microfoon om. Voorzitter mag reageren. Snap je toch? En dat hij aan mijn jumper reageert. Dat jij dan een bouw van Minowani taxen naar de man. Brada, nou zou de bezig. Nou zou de bezig. En ik zal mij takkie. De voorschrift de regels is takkie takkie. In Ruba moet het orde, karama, wanneer stoel is, drie tegen maar wat. Ik ben ziek samen mevrouw Simons bij Danga Jogi toch. En Jogi bij de tak verstaan Nederlands. Maar ik verstaan Nederlands. Want de vrouw tegen tak als een tak dat een Minowani takken. Billy verontschuldiging aan. Dat zei ik Jogi doe. Jogi maar tak als mama takken want trafas maar wie gado. Vrouw kiesie scoren toch. Je regen tak kiesie scoren maar niet kiesie scoren. Dat tak als hem samba kan maar takken want trafas. Vrouw no kan gaan maar weer vrouw tak keren no kan go. Maar man is meneer B na gewoon meneer B te maar keren no bara. Minowani tak want sandra pera want atraman de big Jogi de base tak hoor je mo voor. Maar dan kan gaan maar weer maar tak keren no guador zie. Zo werkt het niet. Dat dan heb ik wakap sare karama vriendje. Maar na zijn man is er bij die bekara asikenijs. Sa bouwt bij bouwen. Wanneer ik asikenijs. Dan maar bereid sa als hij de patiënt aan bouwt. Maar wat kan je? Je zou leider kon maar de rest of lang naar visine. Je reist af zo'n gebouw die de aanbouw. Telkara sama zwembad. No na mag babaya kare. No un kario was zwembad frage. Wat agora tayo wala. Am no take. Am na beto. Mana beto zwembad. En no me trans no auditori fama viera mas be. Am si fana manis dong. Amas be go apres tu tak. Te ko lo modifa. Cuma be go apres. Mana be. No. Am be go apres am be Gabon.
tek man tuma dra tek moni exercise kas nang dina dama kompaka ma sama ta confrontuar na moni tek tanga des ti dama amana frontuar de te Maar vlei de meer een vrouw dat was aan het chango op honeymoon. Ik ben hier aan het. ja me era sana ja Ja, dat honeymoon. We hier een honeymoon. Vliegtuig dit. Hier was aan. Iya ma futsal bena setuara unam tak de sansa de expat in futsal mora wan lu kono brada asan tu foi apito te foni alasma e frede futaken to asan is dem de een stock party isa sara een stock party toch voor de man voor NDP a 10 jaar plan voor VHP alla de man, dat net ook de man ook een strategie. Alla de man en vrouw voor NDP die doen aan DNA drapen. Alla lijsten man bij op de man voor de man met tak. Is dat toch? De jumper kost me dat me voeren, maar een 10 jaar plan toch? Een 10 jaar plan voor bano volgens mij. Het bano dat net in is. Tennis, pananga no, next no, als man het again. Want me denk dat ik 10 jaar plan bij de man afzade wani. Maar aan een nodig maar begin vernietigd vernaam. Oh oui. Drapen en begin. Bruinzeel, drapen en begin. Openbaar vervoer, drapen en tek in de anno. Nou, dat de bezig naar SLM, toch? Dat de bezig naar SLM. En dan moet het begin gaan naar binnen anno. Naar rechterlijke macht. Maar dat heeft grond dat je ziet aan rechterlijke macht. Eurokoso. Voor rechterlijke macht denk je maar aan uw brada. Nou, maar doe de man niks. No. Nou, was maar doe de man. No. Suriname nou een soevereine staat toch? Nou een republiek toch? Nou, allemaal door de vanuit eigenlijk nou. Alles wat daar in het land gebeurt, mag gebeuren. En nou lex dat hier vanaf het begin. Ten nou zijn hij loeren trouwens minus op per zodat idee. De oefent zogenaamd in het kondre. Maar is dat toch boni toch? Dat zodat hij best goed boni naar busbus. Ja, mis dat toch. Dat kan je na sana tep sapaka herhaling. Maar is ook bouwt hij naar busbus ik ade. Dat is ook bouwt daar. Wat dat is bij taki. Dus de bij taki. Het kan. Is dat pas boni het? Is dat pas boni ja. Samsa. Asan voor boni. Ja. Toch omdat blakaman, unu blakaman frade di unu, frade di guakerje. One bedi unu stref moro. Maar een loven dingen die ben leuk mopo. Tap aboto. In akondref den permasigwe. De man kon nanga de sabi toch. En toen nooit de sabi euroko. En de man boni. De man bij euroko den stref sok fala kamay na bij tesi mij nesien. In een vieren. Maar sang kira maar na verrater era barara. En nooit chame kada wan trattori na verrater en amor bi verrater. Je era wan sang fama no. Abigi rover. Na moro bigi rover instra no. Je era fama. Amane tak next. Dat nek me tak gelijk. Mo karo bus negere barara na ngasa. Era no ano wan fasi. Amai met propaganda tak on stem bien. Wan los mai batak on stem gironi brainsway gironi wan kans. On gironi wan kans. To gironi wan isap sop sa ono. Tene man tekroni. Toch? To gironi wan kans. So gana mekroni Trump president. Toch? To mekroni Trump president. Dan sap sop sa. Valk staan op zijn akkoord. Dat aan Rani regering of zijn actiehulp, dan een politici. Sorry, er is een karum kuli, maar ons hebt maar ono. Ona gewoon Hindustani bijwa. Maar dan een man is leki die bouwt ze benaderen regering. Dan hebben we briefje gewoon alles heeft grond op het. Dan een man is ook zijn charisma contact. Onko je pone ono man Rani na lek. President in akkoord. De man van mij kirunu dus goeie punten de China aladi amana president. Fa hulp op me na doorschrijven kondre fukong hoor onlek ningere onlek kafri onder de duim. Om te kon ailuko kan de mino de morotje. Arkisa met akido. Te kon ailuko. Want je vindt niet dat zo dat de Instagram. Nee, natuurlijk niet. Zijn er mij kusukudrap. Want je denk je dat na ja, na bouta. Dat de meid zo ken. Mine dat de man kon kusuku bouta. De man kon ondersteunen chan. A moment dat chan tak luko bra. De mij regering na kondra, de mij regering drape wan so kana mawan money na ngan disen na dati mana fire na water trust de mij regering. Ugo yep me. No toestand. En maar de na kondra batok. En de Amerikanen, dat doen ze varen. Ze hebben basis Amerika in Zuid-Amerika. Maar tu telefoon, je zegt kerk bij mij maar padoro.
De mij door. Maar bouwta bonen naar China toe. No, China na next legheid in Suriname. China na op next legheid in Suriname. Want de contrabello bouwta wel de Ja, natuurlijk. Ja, maar mannen daar mag toch. Na een soort mag amasa man kada man contact ya un po yabni. Man doro. Dan moet ik hier naar te je dan maakt die baga. Te je abitaki dan me ko yepi. Na harme harip kinzara. Ina warme me sapsa. Ay, maar voor het algemeen. Je dacht oké, dus dat die doro. En we lukken sepsa. En pe bouwta de amas dan boom. Ja, nou, next na bouwta don pa de amas don er boom. Maar dan sapsa. Oh ja. Transmit beta kan sigba. Mina sabi siya, mina sa file look at sa YouTube na Facebook. Inistak te da may giwan interview of lakwa interview af na wa Hindustani. No de may accident mata kulkuno. Ma what about the stand for fair pay? What about the tinyara plan for fair pay? No de may accident man. Upside na. Mina sabi, agelag da may frewek accident man sana want te accident man sana. Dalen tongo kadoro wanda mustaki to kan den nakatak den sabi. Dia nak kata dia nak sabi, dia sabi. Dia sabi berada. Ik tak wansam verleden jong. Abra a cocktail sani da abeda Lashman Kantoro. Ja. Je weet tak sani, dus met andere woorden amambe futa sani. 73. Ja. De mas borong akondra toch. En de man fena de man ko alles aan in Lashman Kantoro. Maar samsa de man sroto Lashman. De man sroto Lashman. What if you have in your kantor? If me be kan de use bina di moro. Maar die les maar be abe. De blagama so kana. De ma be si les man lek for burderen. Ana kan de les man. Ma be abe in kan of order kan was man be pot in kan. No. Ama report de. Ama report de. De mana jama kasta ko de ma be strota ma de forgoren isabe tok naka kontak do ware daibo sisa bofsa nalik no tok asan fu chan na normal met PG abalasani batok na PG musan ma fu sugwana de ana fu on the fraction na normal me si eksa na restel ka man na so kana de restel ka makina kontra tok dan net mi bete san sa fesi tok mi bete mak de po defeson 4 peloton. Dia mesti buat tackle lagi. Dia mama pati nama. Dia mama. Dia buat tackle lagi berada. Want alas malam di bitok, alas mau alibi. Alas mau alibi berada. Nete, iedereen wil leven. Alas mau alibi nasade. Mooi zo. Wat misschien dat ik volg de sani, ik volg. Ja, Brarangasa Cultuur TV speciaal voor jou natuurlijk. En nog steeds bij de heer King. En de heer King, hij volgt de op de voet daar in Suriname. En dat maakt meneer King bellen nu dat je mi want taki. Dus daarom zijn we weer hier. Meneer King heeft de gelegenheid. Meneer King, wat heeft u nog meer gezien? Zij Shimoro Vala, zij Psa. Nou, brada, sami shi sai Psa, isabi toch. Ana van fasi. Eigenlijk des man ik is boem voor ons koren. Tenem taki, denoma taki. En ik volg me staan in DTV, Gerard Hardewijk. Mevrouw Simon, mevrouw Silos. Mevrouw Silos bent er op en meneer Welsen voor ik vergeet van organisatie Venera. Dat is maar iets donker, want toen die rapen aan Gerard. Dat zogenaamde maakt me uit Holland, alles maar samen maakt uit Holland. Eigenlijk ben ik een karamanen, want ik neem karamanen met kots. Maar amanati, een leven kritiek dat mevrouw Simons. En Simons, je mevrouw Silos. Dat mevrouw Silos dit, dan meneer Wijs en dat is het toch. Dat het toesmaals doen met een mond vol tanden in plaats van pikaman tegen man trekken mijn brada. If you ook een leven kritiek in kan vissen, want buitendien is doen ten abrasei drape. In Holland. Wacht. Je tak wa man Belgo in de studio, dat wa man Sakaji desma. Maar mevrouw Silas, misapelijk wa. Misapelijk wa krachtig vrouw, moeder vrouw, ja. Dus Ishibon. Ishibon, ja. Iedereen zeker. Met zeker, met tegi en buitendien, taxi die je kan aan kan het machine. Smakan heb ik het tak meneer King. Tak je gedrag is het drapen. Lekker was maar met een mond vol tanden, isabi toch. En dan ben man piki aan man. En pas op pika man tak yo, you dena dat say toch.
miere dat je doe mij na een verkiezing dat minister je kiest erop. Nou, dus wat los maar sasia video die zit, dus wat maar uit Holland. Wat maar uit Holland, een bekende man. Ja. Een bekende man die Gwent lever kritiek. Toen maar in een elkaar in. In elkaar man, alles maar sabah man, na bolhead bijwa. Alles maar sabah man. Maar dus allemaal bel, allemaal je mening. Allemaal je mening ja. En ik zeg leki tama bel go dat na man die staat de jaren de weg. Ik zeg leki man het beetje, no wat man maar. Dus bijna als het ware tama daar het wordt. Alles aan samen dat is. Maar mina chef wel maar. Nee man dat zei dat de man kan karakter. Nou een bon journalist, een takentor. Ja maar nou mina abe over journalist, mina abe over mevrouw Silas na een man die best doen rapen. Meneer wel zijn, want de toesmaak dat hij na in een organisatie voor mevrouw Silas den de. Me vergeet van organisatie dat nee. Maar dames sakagi nes ma. Dus maar dan pika maar tu alles maar bek op maar dat bijvoorbeeld ama doen een bonus aan sakagas maar toch. Dat maar ben aksa maar dat bij hebben kan met het VHP 10 jaar plan. Oh, dus. Abeka sama sana di toch. Maar ama en neem heb je een ha. Kan er niet sap. Ja, ama heb je een. Maar mina kan ama ne ba. Oké, met respect voor dat even nog elkaar in. Maar goed, is je dat jong ama sakagi nes maar ook tu gatrama. Dat later ama te verdedigen en schrijft dat ja. Amanes doen lekker een politicus of weet ik veel wat dat. Brada. Alla sai sabang sai nebem sabi yom sakajama. Sakajeng. Dat negide na kontra toch. En is dat boem voor zijn volgens mij dat man is dat mora mi is dat toch. En het jama van langs en meka mata ken rotzooi. Brada. Le famille doen ja. Dan met dat altijd minutjes toen voor scoren maar alle klas scoren aan kiezen. Streetwise scoren. Dus if you bet dat staan aan, smaak aan best hem, kapio. Ja, maar moet je wat je taki? Maar we hebben politiek staan te doen. Dus lekker leggen de twee organisaties zijn nooit samen going de organisatie dat scout naast hoe dat is. Omdat in de loop bevelen toch. In de loop bevel, in de loop dat nog maar die orde. Nou, maar dat is maar geen bevel. Maar de man moest dit toch, want if de man erbij de, kon er bij brokken. Lugano, de man dat. Want is je vast scout voor de bouwfeit? Ja man. Is je toch? Misschien van mij. Maar dat politie haalt die man eruit. Misschien van mij die gerang maar toen me zeggen dat kan man die bij die gerang maar even gewoon een burger. Amate wat hij kon, amate boven kon. Amate boven passief boven afstaan. Maar kan nee, dat ama moest doen roken dat. Maar dat mij leggen ama delijk in hoedanigheid voor scouten drapen. Dat bij moest man gedragjes terugzien. Want je ziet dat lek van mijn baard jongen. Ik vind dat hij sprak dat toen nou maar de dom uitspraak samen boven ben gaan doen. Dat en een crimineel. Maar je ziet het crimineel. Maar boven dat aan elkaar een vriendje. Nee, dat een vriendje is naar meneer B, voorzitter. Maar bij tijdens schoten nog vast en dan horen we een crimineel. Met andere woorden, hij heeft er een bevolking. Dus de man die wakker straat die tamare wan een man kan stemmen. En de man zegt dat crimineel. Is toch een foutieve uitspraak? Maar vijf vind dat woord vriendje toch is dat niet? Ja, vriendje morgen vallen toch. Maar dus is naar mij, amanati. Trouwens, lek voorzitter is heb ik toch, mijn takje takjaren. Voorzitter, mijn takje, maar nooit meer op een moffe takken. Nooit meer op een moffe takken. Brada, je moet consequent zijn, heb ik toch. En sorry, maar suma naar jou, ongeacht. Mine hoor je vijantie, toch? Nou, net takkie. Dat met takken. Met takken in hoedanigheid voor mijn functietem na, mijn functiejaar. Maar voor de rest. Mijn lafa, mijn takken, brada. En dat moet niet. Maar in dat kondre, politiek na ukakosi, maar te de man gaat also kan maar iedereen want biri. Maar dat net leggen uit ook. Kosi na, wananga toe. Maar san samen doen erape, zeg ik toch. Amana voorzitter. Maar kota kan amana voorzitter van mijn kotimo voor amana voorzitter van college. Amana sapsan uit regels. Want dan nou amas doen erape. Ala tu sab de regels, ala tu best doen toch maar niet. Maar je reno.
Kotak tede na sani, de mij halen trekken. Maar tede maar gaat door ze, de moet drinken bier kan. Maar dat dan leggen dat mina bodringa bier dat aan. Zij de niet, kan de. Omdat het thema sorry andere in de andere dat weet je mij. Luister nou. Mina kan je maar voor. Dat wil je mij ten schande zetten. Dan opzet voor heel grond tapu. Maar achteraf bakar de man drinken bier na mij. Dan mina drink bier dat mina drink. Oké, kotak na maar. Dan mina drink nooit was aan. Kotak de man met dat door ze dat beter gaan maar. Kau drink one beer. No. Kau drink one soft. No, brother. Saya drink soft. Mina drink next. You don't drink next. Mina drink next. My story tak mina you. Isa tak. Tante ja. Ina also we go we behandelen ze reflectie. Isa bi dat vergelijken met kijken. Klaar is kees punt. Tang safara brother. Het moet kunnen brother. Maar in de mati in het parlement. You. Maar in het parlement, mina mati. Nee, maar bedoel dat die mama drinken was aan. Nee, hoeft niet. Nee, maar wat allemaal dat alle de tegenstander bij de VNT. Ano VNT brother. Dat neleg uit. Maar dat betekent toch wat je taki. Look no you het jaar aan collect VNT, maar ano VNT mina ja. Ja, ino takane maar door se moro. Maar zijn ding takane. Ik tak voor alles zo. Ik tak in takane was maar moro. Ino takane was maar moro. Ik taki. Mina takane moro tu brother. No. Look no. Je los man nang los. Maar je no bot taki na parlement samsija. Ay kan, dan betekent kami igi coalitiepartners. Maar de tegenstanders. Ja, ieder wat takane. Ana, lugono brada, mi ego van af lugono. De man taki, het spreekwoord zegt, als je respect wil hebben, in begin af respect je geschreven, en je moet respect uitgeven. Is dat toch? En respect afdwingen. Wat mina kan dwingen, mina dwingen echt voor je af. Me give you respect, you give me respect, baga. If you don't give me respect, brother. Dat zijn niet contact aan. Dat zijn niet contact. No. Maar dan voor actie toe. Look nou. De journalist frustrant. Frara boy is voor DTV. Dus van de journalist is er dat ik den agado. Even maar stel je een vraag. Iedereen verplicht voor pikkie. Maar dat is niet zo boek pak naar dat je de journalist. Dat je stelt me een vraag. Je moet geen antwoord. Je hebt geen antwoord. Hier dat hij, wat dat hij geen antwoord. Nee, maar dat neleg uit. Dat de journalist frustrant. Toen mij stelde is mijn vraag. Dan mij vindt dat deze man moet pikken den. Wat dan maar stellen. Nee, als man nou stellen of als man nou pikken. Als man nou pikken dat. Het is komen tweede lezen. Ja, derde lezen. Ebra, derde lezen met Ebra. Zoek het waar je niet vinden kunt. En dan kan dat. En dan kan, brada. Ja, want omdat je nationaal... Hey, brada, ja zo. En aan het jou, want de rest van grond tapu. Ik was journalist, stel me maar een vraag. En maar nou pikkie, aan mijn tijd hier rustig leren om me nou pikkie. En dan mijn tijd dat ik me nou pikkie. Dat heb ik bij. Wil ik vragen. Dat kan maar nou pikkie, joh. Dat je hoor je mogen de haradang. Maar nee, zogenaamd alle politici, de man de dena politiek. Dat man moet pikkie, dat man. Brada. Betekent meer, maar dan next leg je uit. En bijvoorbeeld, ik van Chandra Petok, de man die naar regeren toch, de man bij regeren mag toch, de man op de eigen kanalen toch, per taki, en de man op de bevriende kanalen toch, per taki, per man raken de ei kwijt. De man heeft wat te jou. De man heeft wat te jou. Dus het direct dat je kon schaffen, maar dat je mysterie over mij nog pikje brada. Dus even naar begin van de regeerperiode, 5 jaar lang in de stellen maar nog een vraag morgen. Maar loop even bij als aan Ronnie Bruns wat je doet. Maar schaffen de man gewoon. Mensen dat de man zogenaamd, de man journalist, de man stellen maar vraag baga. Nu stel een vraag morgen, dat je zou opstaan. No accent next morgen. Maar alles maar dat ik keren naar unestel Ronnie Brunswijk nog een vraag morgen. We stellen alles maar om je heen vragen, maar unestel een vraag morgen. Dus je volgt dragen. Maar dan kan toch? En dan ben je samen meer, maar dan kan. Dat na keer zei de baga, hè? Ja, ik versta je, ik begrijp je. Je had dat jongen. De manier hoe je met iemand omgaat, dat je takkie toch, dus vast van je pitje, pitje. En dus we allemaal libisma, vast van je pitje.
Ja. Ja, toch? Als je nou piki, de tega journalist goed, dat lukt nog brada. Minimum die antwoord op een vraag die zie. Maar misschien ben ik wel tijdens, maar met jou praat ik niet meer. Je hoeft me geen vragen meer te stellen. Ben ja. Nee, bijvoorbeeld, en dan gewoon leg van mij het hier. Op een ruwe manier. Ja, En dat nog kan. maar kan je maar veranderen nou? Veranderen. Maar je veranderen, maar naar roep. Dan moet je eens een dief altijd, dat is. En maar naar roeper, eens een roeper altijd. En maar gewoon een roeper, brada. Ja, maar nee, roep man. Hier een brada. Wat ben je mina sabi mina bij de bij? Hier een brada, mina bij de bij toe. Is dat beter? Maar je tak maar hierover die zin. Natuurlijk. Is dat bewezen? P. Is je? In Suriname, mina bij zie, mina bij de bij. Maar ze staan samen hier. Vooral de staan samen doen naar eigen volk. Eigen volk. Lekker je recept zijn nog in Nederland toch? Dan gaan ze een zogenaamd foto nemen, dan gaan buskonde nemen. Kijk dan meneer. Tak dan moet komen bij één. Je mag een bondro. Dan moet een bondro. Oké, maar ik volg het voor sommige hardjob bronto. Ik volg het. Hij volg het. Want aan motto van ministerpost. Natuurlijk. Die man is ook een rover. Rovertje. Maar dat is, want je staat precies Samsa. Met taxa media tak. Ja, het is media tak. Maar je volgt dus en dat met mijn actie. Met taxa media tak. En zijn media tak. En een media tak. Onder een voorzitter voor een bond, voor een ministerie, voor Somo, voor Bronto. Binnenlandse zaken. Binnenlandse zaken. Lichon. Amanat kon aan bewijzen. Zwart op wit. Sa Somo. Na Somo 1 en Somo 2. Somo 1 en Somo 2. Dat is vaarlijk. Somo 2 Bartaki. Hij heeft de bewijzen. Dat nog een man kan bewijzen. Dat ik doe een tori. Is dat toch? Maar Somo 1, mijn vriend. Als je Somo 1 dat man mij gaat Somo 1. Alla de manier de kayo. Nang de opdracht op perede. Je hebt daar een opdracht. En dat is een laf. Stel aan man de vragen dat hij. Snap je toch? Stel aan man de vragen. Dan mij aan de vraag Bronto. Stel Bronto af vraag dat ik lukken nou. Aan man op bewijs. En aan man karning. En aan mijn karning bedragen. Is het waar of is het niet waar? Snap je toch? Maar je ziet ook duidelijk aan mij tak keren nou. En aan mij tak aan maar dat lukken nou meer piki man, meer piki moren. En dat is een verstandig van man. Maar dat meer piki dat dan vraagt dat nou zomaar twee. Maar zo moet je dat pas nou. Of waar de man dat bakken of zo moet papa zo go. Volgens mij, dus volgens mij een plan voor Jan. Ja? Een plan voor Jan. En ik lukt brada. En nog een fase lukt bij draai, want dat is dus bakken. En het Jan stel een plan op. En het Jan stel een plan op. En een Noor Mohammed stel een plan op. En een Gayadin stel een plan op. Het plan stel op sinds Lashman. Sinds Lashman. En ik zei aan mij toch toch. Ik heb maar de continuer. Snap je toch? Continuer Samuzupsa. Een plan, kotak bijvoorbeeld, een plan dat een bouwen een gebouw voor 10 verdiepingen. Tijdens die Lashman bij de 2 verdiepingen bouwen. Lashman derde toch, derde met lange toch. En aan de man is die CAP is door de regering. Dus eigenlijk als Surinaamse politiek beginnen in 1980. Want toen wij beginnen dat je bouters ook konden, bouters die bouters. Maar volgens mij bouters, mensen. Volgens mij die bouters ook konden. Dat was politieke toneel. Toch? Dan een man is NPS. Na VAP. Zou me regeren man bij Abion, brada. Na NPS, na VAP is dat 3,5 miljard in de aan. Actie is dat aan de money. Dus stabiliseren. Dat was stabiliseren money. Dat was stabiliseren money. Zo was ik money verdampt. No was een sapa money there. En dan nam, sorry, en dat nam maar een biggie stand.
a biggie fout sa NPS megi. NPS no sa pa money de ma FAP sa pa money de. Dus NPS kies money aan money voor Bakara Kondre. 3,5 miljard toch? Oké, dat pa money de. Passie na megi. Passie. Trottoir beki tak. Dank. Maar dan minus maar dan minus ook nee, ik was 71. 71 gue. Maar dan minus apa yang passie dat de. Nee, nee, ik kan dit man bij bouw. Mensen maar wacht die. Amor was agor sa dat met bouw tak kontak. Maar dan gaan 5 jaar die bouw tak kom. Maar dan leg je toch. Dus mijn badlas NPS ben geweldig, NPS dit, NPS dat. Zij de bouw tak kom. Want ik ben 75 jaar. Wat in 75 jaar kom onafhankelijk. Ja. Money loso, boom. Ja. Dat baka 5 jaar die bouw tak kom. Ja, omdat ze. De stam zijn na 5 jaar. Ja, 5 jaar dat toch. De maak is 3,5 miljard toch. Maar de man is alleen wantron. Ja, maar maakt niet uit. Ik de maak is een wantron, dan maak is een wantron. Maar dan mag ik bereiken maar zo vaak, want dan maak is verkiezing waar meer, dan maak is 41 zetels. 41 zetels NPS de kiezen. Actie NPS zou doen naar 41 zetels naar Amoni. Dat de man kon verklaren. Zou maar doen naar Amoni, naar de zetels. Maar als je 41 zetels naar in een parlement, als het ware 51 de. Maar joh, hij takkie. Maar om te zien dat de Bayawa bij altijd Morocco Moro de negere. Maar dat bouwt dat kon 80. Bouwt dat kon 80 toch? Die bouwt dat kon 80. Dus als aan de beko boen, dus bouwt dat geen, nee, maar begrijp je. Maar suma zijn bouwt dat kon. Suma zijn bouwt dat kon. Maar dadelijk ada de maaf channel ko tek ni ada maaf ada welder so ko tek mi. Welder so ko tek yo. Saya de welder so ko tek ni dai. Am dat nada maaf nada wet ma tak. De wet ma be se bouwt dat kon. Nada wet ma san bouwt. Maar die bouwt dat is te low. Mine se mi kondre. Isabi tok. Andra pe afarande na kontak want bouwt be woro ko nanga de mambe. Tidak nade, nawa 15, no bere next voor nawa 15. Kan alleen 15 dat de trong, de man de baas van 15 kan, de 15 bij de bed, uboyere 30 moro, uboyere no boski de nooit moro. Brada, we lukur we sto wel lafu hè. Maar tegi el samsana des madap ina konde de bus nere brada. Na sa. Asansa Ronnie Brunswick dis do. Sabi dokter don je karisere VP. Ja, alles zo toe stammen erop. Ja, lukken of nou weet waar de man heen. De man kon overeen aan de strafjaren. De man kon overeen aan de man neemt de man kwalijk toe de man beb. Allemaal batak de man kon man leer man. Dat is zo. De man takon sambar de man kan. Sabi toch. Lugo zolang je tak de waarheid, sabi toch, smaak ik aan bronnen aan jou, maar dan man doe je niks. Omdat je had ik aan bron, je brengt dat je in ati bron je doet aan massa takasa wasani, maar het is dan rustig. Sabi toch, tak tauro kakring, je alles met tak werkelijk atru, adu dati, adu dati, mana saya doe. Wama di beta kasam sandati ijama ma kiri da manafa. Ano kantok brada. Brada mina be densa na mane sansa mere sana interna nelek fay donya yere sansa sana Afrika tok. Mai kirisma blakama onderling yare kir feminisme na sa dati kan sarang. Mera ma be kap mai pot man bari na ngara wanati. Dati sa. Dati yere. Maar walos magwa Fransing. Dat net dat je maar tegen. Walos magwa Fransing. Ja, natuurlijk. En dus maar dat dit nu drapete. Dan me vind ik de man voor bed, is dat toch? Ons heb ik bedacht je dan aan af abob. De man zijn wan doro en onop zijn nooit moro in wan doro. Want dan ze abob het doen. Ama Ronnie Brunswick, ama trom. Dus ama reken tak na in 1900 ama liberté. Is dat toch? Ama trom basif ala blakama pe. Koning ya bedoel. Ama kares koning ba foto basi dat. Moet dat
Maar mi koning a man ook de. Kijk je niet, van man tak jong. No man, ja look no. Alles maar wil toch. Ama wil na ton koning. Maar mi wil no wat man de mi koning. Maar faida bakra kon zijn no. Ja, maar koning bakra. No mina koning dat mina no koning. Ina koning. No. Dus if mi tanga Alexander van tak, ina tak dak koning. Mina tak mina look en streffi. En kan de ingevolge want taki of boy dan moet hij dat no. Dus ina boy. No. Dus wel tak meneer Kivo gaat met die. No. Gewoon, toon mina tak al die stress toe, kermen tak al die. Wel die jangan demokrasi. Maar morgen waar demokrasi doen, ik kan dat zo. Nasa di kan dat jatuh. Dus maar tak meneer King Friday. Apa tak sana to kay, apa tak Friday. Melong. Lu kena ada apa sih ya? Apa batak Friday? Lu kena ada apa sih ya, Pak? Ala wetisma. Onka Fransman, Duitseri, Italia. Oba nama fotak negara kami melong. Dus if Willem Alexander tak Friday. No, bro. Ida tak dakko. No. Hello, me fredecito. Ya, freda ya, Pak. Ay, if you let me tell, no, that is a moroni. Why ile de batal tu tak. De matar. Ja, man, jamile de matar. En minele de matar onder vrijwillige verrekking. De maar dwingen niet. En gewoon dwingen toen. Scoren. No, scoren. Je bent maar tak sana tong of Dat is slavernij, tak sana tong, dat weet je. Maar die ben gaan scoren sana. Je bent maar tak sana tong dan. Ja, dat ben je maar ook veilig. If je bent tak sana tong, dan ben je sana. Dan moet je eens op zijn. Dus die ben je op je dat je gaat scoren. If je tak sana tong, dat een kolonisators, de wetman, dan moet je leren trap chimchi blaka kolonisators tak. Tak na blaka matak na tak yung bibi. Maar de man ben wie if je bent tak sana. Hey boy. Yo. We denken dat alle biggie man en biggie vrouw naar Instagram. Sabastan is hij. Wanneer weer dat gezegd? Maak je hand open. Links, rechts. Dan met pretty aan. Omdat die taxen dan toch? Omdat die taxen dan toch? Of in Bego was hij moe voor? Alle dus dan zijn het hier. Was er nou sopo? Alle dus dan het bra. En boy scoren ik bekisa ozo te era. Ja? Alles mannen best op wat trafasi toch? Min des mannen die kan neem kwalijk. Dat is toch? Es scoren leri dat. Isama ko tayo yung mannen heeft para ozo tak era no. No artista scoren tak. Artista weet. No man, asan na gusto man. Na asan fakkel is tu. Akel susta soli. May taksan no brada. Kamay tagi. Ama fusta, ama tak chan kan tek money fusta soli gewoon. Maar de mout teki tak. In underpand is het ook begin dusani. Brada, dat is met andere woorden. Maar met teki toch. Een regering die ook kon. Ongeacht soort regering. Ah, ben moeilijk. En moeilijk. Tadabi. De bij was don't have one rate ook. Van groot naar klein. Daarom heb ik een regering. Het regering dat jongens hebben opdracht jij op ons begin. Daarom zou een begin van groot naar klein of van klein naar groot. Ja, mensen. Dat doen we tegen mevrouw Simons. Dus we zien het transversman, maar je participeert in een regering. Met minste en geringste. Ja, nog kouderen. Met minste en geringste. In een wacht die 1 jaar in een 2 jaar. Op de mensen hebben gefout. Tijdens dat ik hier naar regering. Dat is nou nieuwe verkiezing bakken. Dat is nou de nieuwe verkiezing bakken 1 jaar. Maakt niet uit. Maar in Engels don't rappen dat je het komt wel goed. De 16 man voor NDP, dat don't rappen dat komt wel goed. Nou, dat wil je tek verhoging, want die zijn een postverhoging. Die nemen kiezen in het parlement toe. Dat de bezoldiging. Een postverhoging. Dus hij die moet aan het drapen. Is gewoon, ga die uitbreiden. Maar hoe money ook kon, de moet ik een voorschot. Monokong. Ja, en dan? Zo op zaak. Ja, maar money kon je afvallen. Dat Paugo. Dat was dan, dus van groot naar klein donk, ben dan de zakken naar de bakken.
Jadi mau free amori, mau luks mai panga. Terus gue inde saka. Brother. Asansa feia pe doen ina kontra dis no. Blagaman ode kita kung abe moeilijk no. Oh, bari. Even lu ko televisie. No, de verleden de man met dat televisie, de man dat nou serieus om begin pot noodpakket in of zo, want oorlog. Ik volg het. Ik zit op tv. De man dat je moet 72 uur kunnen overleven. Ja. Je weet je no? Ja. Maar boy dat die boy overal oorlog. Ook toen na de rampen dat zat op. De climate change. Want jij liep bij Holland. Ja, je liep bij Holland. Dus maar je pot daar voorraad ook bij. Ja, nog als je een voorraad de je bij de sleep. Ja, pakai in elkaar ja. Je pot daar zijn. Want de man dat die 72 euro. Nou, dan is je Rusland heb je overal heb je lange raket. Nee, maar we kan gewoon krabben. Destinasi dorong ba? Nee, maar we kan gewoon krabben. Noord-Korea dorong ba? Ai. Noord-Korea dorong ba? Ai. Meteen, bro. Die kan de massa moro uno. Kijk, natuurlijk de massa moro uno. Want China no laboratori, Natuurlijk niet. Maar je hoort dat. Want je loopt China toch, want die weet timing heeft je nog. Ja, natuurlijk. Je wil bij China. Nee, maar je hoort dat China ook te abendeel. Want China tak Noord-Korea minder de eens. China ook te abendeel, brada. Want als aan zijn weet maar die luguno minder sap faya denk je, maar je weet man nog een ras is dat toch. Die even ego de boom. Maar jaren. Even ego de boom. En afgenomen wat trat maar boom. Dus even oorlog moet beginnen. De man next te maken ze moet deden. Dan ze maar deden. De man zou doen om dat je want toe dental libi maar de rest kan deden. Weet maar ze kan deden. Want dan kan je nog bara. Ja. Maar samen op staan de want je doe je naar konder ja toe. Ja man samen op staan. Want de snezi door erop. Navo ego el gewoon naar Russia maar voor Doro. Na gewoon een next is goed rapen. Want aan de dat overeenkomt dat ben ik is contract besloten dat jaren nou een NAVO contract dichtbij voor Rusland. Nou aan. Nelk van een Sovjet satelliet contract nog kan gaan doen naar Zuid-Amerika of Noord-Amerika. En ook kan lu helemaal doen aan Cuba. Volgens mij je leeftijd langer maar straat naar Cuba af voor alles aan. Maar je hebt een blok aan internet etak de sociale. De mannen sabi toch om dat aan. De mannen kiezen informatie dat die. En over de jongeren, sorry brada. Over de zogenaamde jongeren zijn we stuk contra abra. En dus even bij de internet. Dus mi bo gewoon naar een tv-station de man die waar ik stel de vraag. Dan bo actie de man dan vraag die soort vraag die sturen. Ik zeg sana in. Want verleden de man bar dat ze naar om te Venezuela. Zo achterlijk en dom. De man zegt naar Venezuela. De man staat te zeggen Venezuela dus. De man sabi toch. Kijk naar mij dat Venezuela is. Maar samen naar Venezuela, je sabi. Natuurlijk. De Amerika bellen die man toch. De Amerika potblokkade die man toch. Nou als man mag doen een business naar de man. Nou als man. Maar als je doet business naar Amerika, je want to business naar man moet switch you up. De Amerika tangi. Switch up. En de Amerika nemen graag. En dat de man sabi. Amerika blokken naar Cuba bijna 60 jaar. Nigeria, Samsung Nigeria. Nigeria fenoli toe. Man, Nigeria, Grenada is fenoli nou in de jaren dat. Grenada fenoli, lupa Grenada de. Maar man bet akan tu man volga. Para sampai volga. De man schrijft tak lugus. De man bet awam maar bet ook bishop. Luk Samsung bishop, zijn bishop de. En nu de suguf kitra ore. De suguf kira mana ti. Maar man dan 3. Dan mijn Londen zelf in man tak jong. En man dat mag gevaarlijk want ook. Want allemaal vindt dat ze zijn zijn was een poppenkast. Dus dat man patendertjes. De man hebben patendertjes. Dus de man met Chira man erop het dan. Dus de man een beetje mijn leven eigenlijk chan. Dus amun dat chan wat kan ze mijn leven. Chan moral leven was dan ook. En de man was het man.
Chan amoro leefwacht van Oudon. Maar dat boon dat maar abe leefwacht. Abonata abe want ik denk dat je ta verkiezing kon. En van een fenisteen, aklari, atron burger bagatok, de man tak once a child. Once a man, twice a child. Isabi toch, one shit biggie. Dus Dus je komt zien dus we zijn aan de president maar kan leefwacht. Ay, am wakang leefwacht. Saga zo vaarlijk. Ay, wat ik aan, want doma tak tak yung, oh, je bent mega strong, right, nang udo, ni mana mabinya, pana mabinya, na yun na chan tok. Ano yun na chan? Ya sama musta, bilang na yung affair so tu. Mega ab den doma na tok. Ja, dem man de tu ya. Ik heb de man die nanelijk van de man van 15 toch. Luko lang aan de man, luko bijna 40 jaar lang aan de man lombak aan man, tak zogenaamd. Aan man kirisma alsof de drapen de schiel. Tak aan man kirisma. Jong. De kies een rechtbank. Aan man president. Maar Daarvoor oordelen man. Maar eerlijk, als je het de president zo voel je zo dat in wat kan leven. Ik denk, ko Nederland bijvoorbeeld Wilders. Ik denk Wilders liep je die. Ja, maar dat is dat dit ook. Maar nu maar een vraag me maar ik denk aan mijn liefsweetie. Nee, ik liefsweetie want dat dacht maar uit. Maar dat is een actie-reactie, brother. Maar ik denk aan mijn liefsweetie. Ik denk hij liefsweetie, hij want de blakke man had denk dat. En meneer heeft nog maar grappen op jaren, want blakke man had deze brother. Nee, maar ik bedoel. Nog blakke man nog doen maar. Nee, ik bedoel maar voor van. Je ala CP go in ganga leven. If you want to look on film in ganga leven. If you want to go disco in ganga leven. If you want to go winti poco of one poco or bigi poco in ganga leven. Maar look no brother, amor bigi for base for grown tapu. Obe abi senan toch. Ik ben die doro op de begwe. Maar boy dat die baas bende. Ama mere sa gewoon en wat beter maar ai bas ama stop. Ama bij joggen gewoon dat hè. Ama dus domindri na mama jiwa torang na manyo tanang na mangko baka. Dat ben de one volkspresident. Ama bij op hardlopen toch? Ja, alles aan dat ding. Ja, de president hè. Ama bij waka vrij na kon de brada. Maar dat is yo. As aan change hier. As aan no change was aan ipsa. As aan change want. Was aan ipsa brada samsa gan no was man samsa. Want denk dat je Lugana de mai rigeri na konde ka kion sere me black man kan kombe en black man dis black man dat mo tere want alama awantra mene en mi awantra mene tu ala black man ala libisma e bribi tak wan gado e bestaan wan gado e bestaan na wan gado mek ala libisma ano tu gado ano trigaro, ano fogaro, ano snezi, ano hindustani, ano yampanesi. One gado no more there. They make one sort libisma no more. One sort libisma. And that black libisma talk. Na black man. And kan de allemaal zo gaan te presi, maar drapen hem zoeken. Zij met black man op de strefi. Ano black man op de strefi. Black man zondu tegen gado. Die make den. Gado me make one so libisma no na engelijk en dat. Ana me toen aan adri. Dat is gado bij mij. Man libisma toch. Tot kleur. Blaka. Ay blaka brada. En blaka en faboys ne. En I'm seeing black like a tar. Dan dat blakasma, black like tar. Dat na you blakasma. Mosana sampanji. Pero wetis master tire misien des me skoro misien atpan tak ilguno. Ala diris mak mo pe blakasma. Wetis ma tak mana manote wetis ma tak to. Darem blakama obriben. Garame wan libisma na blakama. Garame tegin blakama tak ilguno me di ala sani gron tapo. Ala kenet. Na logisa mana gara mana kan ma hofro. Ano di ala kenet sa abi. Mama di garo. Mama di ala kenet. Bakti. Maar die gaat ook niet alle kennen. Dat ik denk dat batok. Dat ik ook doe donder reageren adorese. Dat garo tegen. Hey, mina garo. Mina garo. Uwan do so wan ito. Wa bundo go. Na go. Dat makes sense me want tak garo vlug. Garo no vlug. Fa garo kan vlug in Egypte. Maar lose den taki. I want to say wani. They go. Na go die they go. Na want to do den they do ook niet. Drapa pratico. Drapa pratico. Drapa pratico, ja. Want die merk heb dat maakt ze zo doen rusma. Ja. Maar pas niet zien, papa. Als niet zien? Ja, pap, tuma kon. Ja, no. Eventjes.
A grond tapu fosi bij de wang. Watra na doti. En di gara mek libis ma apot le libis ma apot na tap watra libis. No apot na tap doti. Ma doti na arde tok. Amanat panya tok. El libis ma di bedra pet na blakama. Ya ma panya tok. Anda wereld delen. Watra kona mindri na ma tok. Maar ik niet tapi wa miljoen jaar die na kono. Saya reka tak efsa. Te kisi trem ai baga. I blow you wini we jala sapi we. And so the rest fugulan tapu. Snesi yang panesi ala brada. Te good biti ina doti. Go suku the first libisma voor de continent dat. Maar blaka je feni. Maar de blaka bij de nummer 1. Nummer 1. Maar soort volk naar nummer. No. Dat miljard dat in orde. Soma? Soma daar maar op libisma in orde. Dus snesi nou 1 miljard en zoveel. Soma soort volk nou de moro voeren. Ja, de man tak is snesi. Maar dat dan tak niks. Dus dat wat ik de man met vooral met tientje. Bijvoorbeeld, maar dat nog tak de man de tap ablaka man. No. Dat is niet bij op een regel toch in de op morgen dan 1 chin of 2 chin toch. Zo brada. Daarna is het beetje van het zeggen. Snesi, dus de rest voor de. Dat is niet haal de blaka maar. Ja, de rest voor de rest. Nou gewoon, een van het zeggen. De man origineel lekker blaka man. Lugo mo te iemand tersan baga. Die na style lera score toch. Die gas score la ro, de mal leri over sora man gemora toch. De mal leri gare voor niet ga kon a foto dat toch. Zo mij reken wel die drape. Zo mij reken wel die drape. Weet je? Ja, pare insiste no na blaka man. De blaka man wel die drape die mek met. Mooi, oké. Blaka man wel die drape brada mek met. Brada. Oh. Nou zo. Ja, brada Asa, je ziet het alles meneer King, die weet van alles nog eens wat. Van alles en nog eens wat. Mooi. Je ziet dat Ayure Long, maar hij gaat sneller. En van piste dat is doen, ja, Ayure Long. Maar. Look na brada. Onder tak over Ronnie ate. Iwan tak masa nede. Me wata wasa ano wasa ni wa Ronnie. Ka chago wata Ayure Long. Look na desma sabi dat. Desma fa beneran. Zogenaamd desma maar mogelijkheid voor stemt op Ronnie, Bob. Desma heeft mogelijkheid voor stemt op Beb. Ja, hebben mogelijkheid voor stemt op zogenaamd maar Boesningers maar qua NPS. Eigenlijk dan een bribi NPS moro. Want NPS, lugo lang NPS bestaan. Met de accident sa NPS doegi ding. Next. Sa Ronnie doegi ding. Want asan voor Ronnie. Toch? Ronnie na bep alle mannen die bedena in one organisatie. Suma broka organisatie. Suma plicht verraad. Na Ronnie. Ronnie na baas. Met takken baka mo tan herhalen. Dan me kon sweri toch. Suma broka sweri. Ronnie na een verrader in hart en nieren en alle vezels van amana een verrader. Hij is een verrader en hij zal een verrader blijven. No, in kan kenki jamoro brada. Eens te vast kan kenki am gwera kom baka. Am gwera. Maar doe nou boom toch en maar je volk. Amane de boom hoor. Maar zo boom maar doe dat. Misschien wel maar go se kan maar anu nou dat ja. Ona kan je carbon. No, min dat kan maar kan maar veranderen. Alles maar kan met gewoon volk kan maar change. Dat doen like if you want to go niet daar je gwa kerki. Apa sih? Apa gak kerki? Am gwa kerki da mas don't apa first bag na mai singi. Hallelujah. Naso. Bara. Nanga manis itu. Ay boy, bara yere resta musta pakinate. Lugono. NDP ya. NDP. Alla de man die yere de taki de rigeri fa NDP this NDP dat de allemaal de roko. Trek mo po.
Aman is no meneer Samuel heeft naar fama en kan die zeggen van me. Want jongen op een partij. Aman die geri. Volgens mij is dat ook niet no. Ano sapsumana mi mama ngebe mitikba. Mangebe mitikba en volgens mij atjana tabe ook Franse telek ambassadeur. Dat bij de NDP. En dat de man stellen maar vraag seren me kan op het NDP. Want nu ik op het NDP toch? Op een partij toch? Ook de tronk koning, I want tronk president voor Suriname. Dat hij tronk president voor Suriname. Door je hebt dus nog wat eerlijk, zogenaamd eerlijk. De man dus, stel maar een vraag, ik ben de NDP toch? Seren me op het NDP. Seren me dat ik NDP de ondersteunt NDP voor Gideon Praxeri, de boom Praxeri se abi, voor de man werkt uit. Maar nee, allemaal. John Samuel ja, samanen. Maar ama beda aan DTV, je van mij die geri. Mij die geri van eerlijk, van disi, van dat is. Zo je bas. Maar je bent een NDP, wallamala die bent een NDP, alle maar palu toe. Alle maar voor deze maar zogenaamd, minus idea 91, want nooit meer het keren als mannen dit drapen. Zeg je toch, na NPS naar morgen bloeddorstig partij. Want als de man het ben kan kiesbouten, ze hebben dringen broer. Accident ze bouten ze doen aan hen. Ze bouten ze doen dingen. Dan gaan de allemaal. En trouwens mevrouw Poki, zeg je toch? In bieden je verontschuldiging aan naar meneer Bouterse. Want die weet dat man een vloek. Die is er dan. Nou meneer Jere, maar van meneer Jere is ten. Per vloek daar. Dus als maar vloek is zodanig dat je in de op je maar voor. Mevrouw Poki, bij Karbouter is een vloek, die is er dan. Nou, zomaar naar vloek, die is er dan. Als heel rechterlijke mag nou een vloek, die is er dan. Zijn er met op je maar voor nou. Of naar NPS nou niet op je maar voor takkie. Kari vriendin, Patricia Erdner. We jumpen die geren naar Chantok. Valita werd naar mijn machtekkie. Wet. Nee, ja, de man die ben ik al wet. De man van regeren toch? Dus de man is door naar regeren. Ja, wetgever mag, rechterlijke mag. Ja, de man die ben ik al wet. Wetgever mag, met gewoon wet. Valita wet. De rechterlijke mag je poeren, gewoon dat je er uno wat aan de boom. Pe jera aan het zijn wat kon de brada. Pe je jera aan het zijn wat kon de. En mijn herhalen zijn is bagara, mevrouw Simons, hoe die gaat hier. Die tegen ba, trouwens in de arki van mijn tegen, in de afdoes van mijn tegen. Maar een 16 man, kota gaan 16 wanto. Ja, want de vrouw draait aan minder. Maar alle de mannen kan zijn gwa osso want. If je gwa aan een man het bakata ba vet, dat je hoor ook je score. Je lassie want de man is niet voor de gekke hoorij. Voor de gek hoorij. Alle de mannen een eigen belang de luko. Want we dat je FVP regeert zo gevaarlijk met alles wat nonsens die zit daar. Zou je even doen na trans van vervolg, de bad volgens mij niet idee. Of is de dus dat gaan niet zijn aan boven, is dat toch? Die zijn allemaal door in een regeringsgebouw hebben. Oké, ik snap dat je in een regeringsgebouw, dat kan allemaal tip, dat is dat toch maar bagadati. Bagadati yang luka mana wa ayo. Nam luka mana wa ay. Want maar positie schande veel grond tapu kari vriendje. Die een kari vriendje. Dat is iemand straat jongen laat, jongen piti van mij. Wie houdt wie voor de gek jongen brada? Wie houdt wie voor de gek? Kalau man tak jongen, ja man dat na politiek taal maar toe daardoor zie dat sorry no, laat hoe drink wat soppie. Kalau nou wat cognac de mij drinken. Maar drapen dan mij kies toch? En drapen de man voor VAP, ik kies de man van NDP altijd. Dan mij laat dan de man. Want dan man naar baas sprekers gestoeld. Dan met de man dat jongen hoor voor jongens heb je toch vorige keer. Dan maar toch vorige keer. Bij wat die rustig. No barsan jamman. Hodra je berkom. Met een strategie. Alle de man zitten aan berkom. We beginnen aan plan 62, 72. Dat we som op.
Eigenlijk tegen mafik bataki. You oppositionele coalitie bataki. Dat tegen ma abon da unkan ko dore op goli basal gide man. Op goli basal gide. Met de wantaki. Trans iemand tabak gesprek mij nog. Tabak gesprek de lugo de ma fa coalitie zo. De ma fa coalitie. Mi op tak de Benelux bewoners. E sidi sandis de argito. De ma fa coalitie nena manati minusabiara. Trans de mana dokter, mes tu trans mana DR, want trans bijna DR tu. Actie beter, die man bestem, die man bestem, de man na brokopondo. Suma stem tegen de blak voor de man kiezen money drapen. Coalitie toch? Coalitie stem, dus coalitie in een coalitie op VAP toch? Dan gaan ABOP toch? Alternatief NPS dan PR na next. Coalitie dan ABOP one. Dan maar door morelijk. A meerderheid voor tegen aan. De man stemt tegen voor de man voor een binnenland die de man zongen, brokoponden de man kies aan money. Trouwens, de coalitie leden schreef die boostdingers maar schreef die mannen en vrouwen die man naar bij baren naar parlement aan Euroko. Aan Euroko jaren, want sommige kan gaan voorstellen en de PB kan gaan voorstellen de man van de regering pijdes maar dat money. En dan heeft hij dadelijk naar bijna 40 jaar. Dus maar die man zongen drapen, vernietigt alles naar deze man uit. Dan kies je een bakken. Dus tegen mij vind ik meneer King en tak dit en tak dat. Ik denk dat dit mee. Meneer King de onderzoek, maar ik heerde jamas doen, ik alle de programma bij internet. Boom, meneer King. Ja, pensioen toch? Ja, pensioen. Ik dan pensioen wat hier ook, iedereen roko. En nu je teken tiro dat je luku de film. Ik volg dit aan. Ja, dat je luku de film. En dan mijn papa aan kom. Kom ze net. Poude, mine. De man begin 16 oktober baka. Dan na bijna 2 weken stak bij mine de man mine de man. Zet aan de man. Oké. Ja, mensen, je heeft het weer gezien. Ujoro na einde bij, want Tori heeft taki, misal het meneer King want is 3 uur lang, maar zoetjes aan wabi kota Tori no, want volgende week voor 2 weken meneer King de baka, dus meneer King. Ja, Luku Godoro, dus dan over 2 weken, ja, heb je weer volop voet taki. We gaan u weer bedanken, wat taki grand tangi baka voor een moment. Dus bralangasa, uneteka makuhala kishija, amai take nang lafu, nang smile. Die mekasan sweet. Heb jij ook wat te vertellen, Yusuf? Want takwasan idee Luku no. Schrijf het in de comments en hou het netjes. Dan meneer King Tralita, amau die antwoord. Maar ook toen je was nog voor zijn camera. Dan heb je ook Culturo TV. En dan we commit you. Ja, brasa, we taki grand tangi voor het kijken. En natuurlijk, meneer King, ik want takwantus maar audito. Ik want takwantus maar audito. Want ik chinsa even jati dit ook. Bijna want er is maar mijn jari tapu. 27 jari tapu. Hij me frustreert. Ananadanga yo. Sabi toch. En de rest van de familie, de braaf midrape, met tak de audito. En met tak heersana audi. Alle de rassen sa ding sernan. Min afkaron ne morta kono sap sumana me. Mo libi chuta mo 3 jaar. En wanta me beguno. On tekunsteng do junste, on junste na NDP. On junste na lokona ama efama bende. Eigenlijk me taka ama mo jiwan chin kolai. Papa desi jides ma chin kolai. Tayes ma takera na unstem yara wat mi wa kombaka. Cara ma ko ina kontra baka. Misal tak awen bisa made ina kontra ma sape fama. Fa kontra made. Ma mega ma kon baka ina kontra. Un stem. Tatu stem da osita ki on a brom tijari. A brom tijari di ama begin lek non politicus onder allerlei ras na instrument. Dat moest kon baka. Libin lek braga nanga sana o strefi nya uit wan preti. Let pare lugono asanis mina sabi de henustani of de Japanese of de Snesi of de inheemse of de Sodenia nanga se. Maar sap ons afan nengre nya toch. Met taken nengre nya. Pot no bigi preti. Sabi ni nya ne alama suda anu gwene ne do nya samo. Dat na braga nanga sa. Drapo tapo braga. Mooi man, dat was het weer braga. Kijkers Culturo TV. Dan met Bago was weekend, Gomorra Vara, het is vandaag vrijdag. En dan we tak tetralees baka,
Cultura TV speciaal voor jou, Tamboom.